Let je hem gaan, vriezen, let je hem gaan. Lo net zitten Deze weken ben we een hele week lang. Alle dagen bij Frieske muziek in Eersterik. Knettergek hardere jongeren. Eerst moet je van de jongens, de derde maar die muziek zien, maar dan even een dijen kletsen. Binnen de hele week in Eersterik. Bij de Fjouwe Troubadours en Griet Wiersma en Anneke Dauma. Joet given naar Salzburg. En daar is Mozart binnen. Joet volg je weer Jaap Lauwers en Gurbe Douwstra. Gurbe, wat? Ik zei zo, als je hem de kans hebt, maar Papageno-plaats op ziekje. Dit ligt. Hey. En Afken Harm Winia. Ik heb toen in het begin direct gezegd tegen mijn man, ik zei, zie nog even twee dingen doen vanzelf. We kunnen thuis op de bank zitten blijven, het is zo zien. En we kunnen, ik zei ze, wij stappen de deur uit. En het is wel iets waar ik nog eens een keer wat meer mee doen wil. Maar beelden uit mijn of ondertekens uit mijn bandteam. Ja, mooi met leren leven. Zo moeilijk. Die gedrevenheid die is er gewoon nog. En meestal is het ook best. Dan zit je dan soms een keer zaterdag mee in de kroeg. Hoeft net voor te doen? Nee, ik hoef net voor te doen. Als dat ik wel eens druk aan, ja, ik had ook wel eens druk aan. Maar ja, en? Ja, en we moeten eerst maar eens even goed zien wat we eigenlijk binnen. Even zien. Nou, we kunnen gewoon niet langs die Heilbronstrasse. Nee, Heilbronnerstrasse. Dan kunnen we helemaal aflopen. Daarheen. Ja. Nou, dan gaan we. En dan gaan we de bocht hier om. langs. Harm en Afke speren de stad in, want die wil een kasteel beginnen op een berg. En het Mozarthuis. Zelf, denk ik. Maar Gurbe wil eerst nog even onthouden waar de bus ik maar wist hier. Als we al verdwalen, dan zie ik weer het wetter op. En die bregen. En dan zit een stroom in rennen. En dan zit de stroom hier. Ja, het zit de stroom hierin en bij die bregen rechts zo. Dan moeten we weer bij Henk en de bus weer uitkomen, zo je zeggen. Harm en Afke viel haar aardig de baas in Salzburg. Ze rennen zat terug het reden stoplucht. Ja, die mee daar langs. Ja, Ah, niks. Ja, dat kun je wel denken, maar ja, daar staan toevallig twee polities. En we werden arresteerd en met al uw spul niet leveren. Ja, haar heeft zich wel zeggen. Flauwekul niet er nog hoor. Harm en Afke binnen dol op musea. Ja, maar ik ken het in het museum. Het is janken. Dus kom ik er ook naar in. Nee, nou dat vind ik altijd. Ik kom nooit in het museum, vind niks aan. Tja, geen museum voor Harm en Afke. Maar hoe fixen we dat? Want de Friesktalige Granger Herman ziet er wel museumachtig uit. Wil jij in het museum, Herman? Als je dat interessant vindt. Nou, wij niet. Ik niet. Nee, ik ook niet. Nee, Dus, ik ben in zoveel musea geweest. Nou mooi, een kasteel op een berg is ik volle leuker. Ja, waar zullen wij heen? We zullen toch ook... naar boven. Straks. Nou, zo mooi. Dit is Papageno-plaats, jongens. Alle dromen komen uit. Ja, dat weet ik niet meer. Dus veel lessen in Oostenrijk op Papageno-plaats. En een hele beetje helder zitten, hè, toen. Vorige keer. Ja, nee. Ik krijg je net wel zo'n Papageno-plaats houden. Nou, ik zoek nog wel een cadeautje voor mijn buurvrouw. Want Ja. die verzorgt mijn huis en mijn kranten. Nou, dan zou zoiets natuurlijk wel leuk wezen. En niet altijd, je kan ook zoiets doen. Wij verkochten altijd heel veel van die kleine doosjes Ja, met even 2 bonbonnetjes erin. niet helemaal maar. Is niet? Nou ja, dat zien we straks terug. Ik ga niet met spul sjouwen, want als het op zon begint te schieten met die dingen. We zijn in de stad van Mozart. Hoe zit dat eigenlijk? Haar Gurbe en Jaap een mening over klassieke muziek. Mening. Mening, blind. Mening. Dit is wel heel fier, Herman. Mening, hij heeft er mening over, hij heeft er verstand van. Nou, verstand van heb ik net. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb gekeken wat doeren. Dat is doeren die weet van klassieke muziek al een soort meer. Dus ik krijg al even, daar ben ik nou wel. Hoe zit het ik met die Mozart? Wat zijn de hits? Oké, wat ben de Ja. hits? Wat ben de hits voor Hij Mozart? is hij had weet toch wel iemand die in opdracht schreeuwt. Blijkbaar, hè? Die opdracht en nou ja, zodat hij was, dan krijg je dat. En dan schreeuw ik dat. Is mij verteld. Maar de ene kleine nachtmuziek is van Mozart. Ja, dat wist dan- ik, maar... En dan houdt mijn kennis op. En ja, mening. Nou, nee, ik zit weer heel vaak zeggen van nou, ik draai eigenlijk alles wel. En dan soms vind ik het heel prettig en ja, op mijn rest als ik dan wat klassieke muziek opzet. Ik net. En dan moet je dat leren, wat er zijn, maar
mag dat net leren. Ik denk, als ik dat mooi vind, zoek ik het ja, draaien. Ja. Pianomuziek, klassiek, net ingewikkeld. Dat vind ik wel mooi. En dan Chopin, maar vreeg je net wat van Chopin dan? Ja, met alle respect, André Rieu. We zullen de grap net met je. Nee. Dus zoals deze riool. Nee, dat wil ik net zeggen. Dat wist toch helemaal net wat ik zei. Dat ding van mij, dat ken ik net. Hij dus een beetje de hedendaagse James Last. Ja. Die dat en ik Supermerkmuziek. En daar kan je natuurlijk van alles van vinden en van zeggen. Maar omdat het succes had, is het ik wel bot te respecteren. Prima. Mozart maakt een protte muziek in opdracht. Kurben Jaap doch dat ik wel eens. En hier is wat vriend heb ik mij Auk Peenstra op een paardwedstrijd in de Schreeuwster. Ja. Van die boekenweek. Ja. En die hier doet het boek over, hoe heet het, waarom naar Sieteborn. Ja. En zij ben op Sieteborn, een buurtschapje daar bij Grauw in de buurt ook, of aan de andere kant van het water dan. Ja. En dan gisteren praat mij en dan zitten we together op een paard en dan denk ik van ja, dan maak ik wat mee doen. Ja. En uiteindelijk is daar thuis uitkwam. Was zo van de week als speel. En het avontuur. Ja. Dat bent wel iets, want dan denk ik van maak ik iets waar met mijn jeugd. No? Ja. Dus dan was het op die manier wel wat dwongen om... En dan levert het op. En dan levert het wat op. Dan levert het wat op. Ja. Thuis weer van mij de week Noord-Eerst in Drachten. Roegwij tussen de Stationswij, de Kaden, de oude Noorderdwestveert en de Ringwij. Het zit wat in het vestkant avontuur. Ik heb een heel prettige jeugd gehad. Dus, Als ik het tuinpaard naar de Zuidring en dan stiekem terug het stek, ben ik om een samma oer de dik. Mem die shot de das net, klap het kleden op het rek en ik was samma bij je in een week. Maar stel Johannes Bimbam op zijn zwarte hege fiets. En dan komen de beelden weer om, er komen namen weer om. De bijnaam die ik in het vestkant avontuur zette, Johannes Bimbam. De net al te figuur die iedere tijd door Drachten streunde. En Zwarte Jan de Olieman, dat zijn dan de dingen die weer omkomen. En wat ik me inderdaad nog wel herinner, dat ik dan... Ik ben de jongste van VLB en dus had ik dan, men moest er aan denken dat ik net de dik op vlieg. En ik kreeg dan echt zo'n tuchtje. En dan kwam bij zijn touw en ik zie het vers door de liedenpeel. Ja. Ik was krek net aan de diktaat. Nee, ik wil echt. Als het net pikken proberen. Nee. Ik weet het hoe ik dat bezocht. Ik zal ook het weer van bezocht, hè, want ik ben wel een droog jongetje, heb ik begrepen. Maar, Dan ik shot zo voor me en dan proberen heel het erin en dan nee, ja, met pokken. Christmas in Salzburg. Hoe is mogelijk? Je moest even een foto van mij zien. Hey. Ik vind het heel apart. Staat erop. Mooi. Wij zijn haast in oktober 46 getrouwd. En dan ben je 49 jaar. Bij elkaar. Nu gaan we 40 jaar Nee, heen. bijna 50. Bijna 50 hier ben we bij elkaar. Maar de verkering die erbij rekenen. Het trein heel die verkering had? Ja, zoiets. Lokaal. Het praten gaat net makkelijk voor Harmwinia. Dit komt terug de verkeerde medicatie bij een hartoperatie. Daardoor kreeg er een bloedpropje in de hersens. Ik kon niet praten, alleen bloed voorbrengen. En dan zei ik gewoon, oh, en dan kroegen ze zo. Ik heb toen in het begin direct gezegd tegen mijn man. Ik zei, zie nog even twee dingen doen vanzelf. We kunnen thuis op de bank zitten blijven, het is zo zien. En we kunnen, ik zei ze, wij stappen de deur uit. En mensen met een kerk, die willen alles wel weten. Maar het is net altijd een belangstelling, het is een soort nieuwsgierigheid. Ik zei, ik had op een gegeven moment, ik zei, het is moeilijk voor mij ook natuurlijk om dat al te begrijpen en wat hij wil en dat. Maar ik zei, hij kon ook net meer rechts schreeuwen, dus het moest links. En dan zei ik, dan moest even een punt opschreeuwen wat het om gaat. Ja. Het wie wat briek al je, maar dan kon ik begrijpen wat het omging. Ja. En dan kon je daarop terugbouwen, want anders dan hier steeds misverstanden. En dan kreeg je al van die rare situaties eigenlijk. Hè? Maar ik zei, ik krijg me er wel mooi, want hij kon dan niks zeggen. Dus ik zei, ik krijg me er wel mooi. En dat ze dan dacht ik, dan zei ik altijd van, nou mijn mama net zo lang stingen, hè? We moeten er terug in. Dus zei ik dan, nou en dan toffelen we mooi verder en we gaan steeds een handje verder. Wist wel, eerst net een liedje, dan weer iets groter en zo een beetje opbouwen. Nou, en toen later had ik constant therapie gekregen in Bloemkamp, maar ben in Balven dus. En nou, die ging we op een fiets heen. En dan hier kan bij het schouder, want hij kon net de erenbroeken.
En dan fietsen we de stille kant om. En dan gaan we samen naar Blomkamp daar. Ja. 4 cappuccino. Nee, hij gewoon. Wie? Herman Dreugman? Gewoon. Oh. Een café. Een. Een café. Eén café? En 3 cappuccino. 3 cappuccino. En 2 appelstroen. Is paard wezen mooi. Herman! Jongen, bist du auch am Schuldenfallburg? Ja. Wie möglich, natürlich. Allemaal. Normaal zijn we nooit een bekende in een vreemde stad, toch? Nou wel, ja. Harm en Afke ben bij het huis van Mozart, maar dat had ze net echt terug vanwege die promotiedames. Ja, die middeleeuwse dames die weten natuurlijk net wat een tv-camera is. Die sind ein bisschen. Woher sind Sie denn? Ik? Ja. Van Holland. Von Holland. Ey, das kann ich hochadelig mit you. Goed. Das ist 2 Euro. Die habe ich auch selber gemacht. Ja, heute Nacht. Heute Meine Nacht. Freundinnen haben das Papier bemalt und ich habe gebacken. Dankeschön. Dankjewel. Ja. Maar hij moet er wel voor betalen, hè? Charmant, hè? Hij moet er wel voor betalen, hè? Ja. Ik ben al fan van Jaap van... Nou ja... Leefhouwer van Jaap zijn Veskes. Vanaf de eerste jaren. Het mandje was met Tasjoris bij. Maar dat is... Poeh. 83, 84. Ja, 83, wat 83, zo'n soort. En liedjes als Famke en Ik doe het mooi wel, die staan erop ook wel. Zoals gebeurt altijd onverwachts. Ken hoe die, ken ik nachts. Hey. Vooruit wiet, dan is het te let. Ze had je te pakken, nou weer wel ook net. Hey, Famke. Maak eens mee verlegen. Nee, Jok en Vlamke, Famke. Ik vond die teksten geweldig en de uitvoering vond ik fantastisch. Dus ja, toen heb ik hem vrij gehad om naar de studio te komen wonen. Wat noemen ze echt op te nemen. Nou ja, dat is er zeker. Ik geloof ook zeker dat we 3 man van die hem, maar in totaal een 10 noemen ze Dat erop. zal alles bij elkaar wel zijn. Ja, op zijn minst. Nou, dat is al uit die beginperiode. De mooie mix tussen humor en filosofie in zijn teksten, om zo maar te zeggen. Ja, wie daar altijd een mooie combinatie. Ja, wie er altijd mooi te combineren. En ja, is Ad Rem ook in zijn leerteksten. Het is nooit te laat voor een begin. Brazilië, Westel, de krijgen we geen ook al voor plakje treien. Het is nooit te laat voor een begin. Qua populariteit is Gurbe wel ontpieken op dit moment. Komt die piek er van Ja Blauwe Zek weer? Ja, maar ik ben nog altijd even gedreven en met Driehoeveer is het betekenen van Veskes, van teksten en natuurlijk is ik een van de dingen die misschien wel maat cd opnemen, ja. Maar dat wat Gurbe in 2013 zei, in het begin van 2015, ja, ik heb dat al zo'n 2004 zijn nou. En ik meen het serieus, alleen nog, de Veskes heb ik. En ik heb niks, maar een gelegenheidsformatie met een Nederlandse bende. Fantastische muzikanten en ik net helemaal uit te zien. Ik een beetje uit de, met alle respect, uit de net onaardig bedoeld kliek. Dus ik met Veskes aan, die heb ik ook zo wat. En een heel soort nieuwe noemers heb ik met die jongens al spelen. En nou moet dat soort een keer gebeuren. Nou, dat is heel praktisch, zeg ik uitlezen. Ik heb op dit moment net het poetje mensen die daarvoor nodig is. Die gedrevenheid die is er gewoon nog. En meestal is het nou best, daar zit je dan soms een keer zaterdag mee in de kroeg. Hoef net voor te doen? Nee, ik hoef net voor te doen. Als dat ik wel eens druk aan? Ja, ik had ik wel eens druk aan. Maar ja, en ik had ik wel eens heel druk aan. Ik had ik wel 70, 80 in de hier. Vond ik aardig wat. Off the record vertelt Jaap ook nog even dat er eigenlijk net zo goed is om zichzelf te verkeepjen. Off the record zit er net in. Off the record zit er net in. En er was er wat vregen en Ad Rem, en dat denk ik net met Ad Rem was, maar ik ging gewoon om, en Rijn had mij wel eens interviewd. En
Ik zei één ding waarom. De koor heeft altijd meer. Nee. De volgende vraag stellen. Nee. En ik denk, ja, letter, wie zwaar, wat dom, jong. Dat is de kans om even uit te lezen wat vorst. En ik vond het, ik voelde me net zo gemakkelijk om het weer om te vertellen. Nee. Dit is het lied. Ja. En wat bedoelt je daarmee? Ja, maar als ik dat nog uitlezen mag, dan doogt dat lied net. Nee. En dan zie je al gauw wat pingpong dingetjes werd terug. En dat ging me er net om de presentator wel mee. Nee. Maar dat weer meer mijn eigen onrust. En ik heb daar niks. Eigenlijk ik daar net meer beter vertellen. Maar ja. Hier wij zeker ook een pingpong-interview. In mijn pingpong-interview? Nee hoor. Maar ik vond dit wel redelijk diep gaan of net. Nou, We hebben door de klassieke muziek gewoon en ja. We hebben het weer een hele kwart antwoorden. En, Nee. Kunnen we nog lunchen? Zeker. Yes, voor mij een lunchen. Oh, Herman trakteert. Even checken. Wat is de duurste? Nee. Eerst moet van de jongens, de derde maar die muziek zien, maar dan even een dijen kletsen. Ze komen er nou achter dat ze het Mozarthuis lang voorbij rond binnen door die aantrekkelijke dames. Bij wij het Mozarthuis ben wij al voorbij. Wij weer het Mozarthuis al. Maar we zijn hier. Ja, we zijn hier en we gaan naar daar. Ja toch? Had ze het toch aangegeven? Nou, het Mozarthuis komt nog wel. Eerst maar eens op zoek naar die kabelbaan van het kasteel. Left, nog een keer left en dan weer de kabelbanen. Ja, dit is wel een mooi plakje. Ik vind het gebod als een hinders rookst. Odeur lokaal, hè? Odeur lokaal. Odeur lokaal. Odeur lokaal. Ja, daar staat hij al. Ho. Er was niks. Ja, 2 keer links, zei die man. Maar hij kwam later bij ons en toen zei hij, dat is het museum. Jullie moeten die kant op, hoor. Zou ik die kant op? Oh, we rennen de verkeerde kant uit. uit. De eerste verkeerde kant uit. Oh, we moeten weer waarom. Dus je lopen gewoon deze straat gaan weer terug. En de machine. Vooruit. Hup. Rennen. Bliksem. De wereld is van mij. Huppakee. Valderie. Ha ha ha. Valdera. Valderie. Valdera. Maar het zal ongeveer heel oud werden. Maar het zit er alleen zo fantastisch onderhoud nu en restaureerd. En ik vraag me af wat zo oud is. Hey. Ze had dat delplanten, toen werden er het weer en had het een beetje oud maken en het zit er wel heel netjes in. Trekje 82. Voor mij is hij bij de poort, jongen. Zo het zou werden. Ja. Hansie, wat is Pieter Geiger? Hansie is Pieter Geiger. Hansie, Mijn wandelschoenen aan. Dan rent Anneke Dauma en is echt door de stritten van Salzburg. Oh, die kant? Ja, echt. Nee, dat is er vlakbij. Oké. Ja, een hele mooie muziek. En dat is super leuk. En ik heb er echt een hele mooie ketting. Anneke checkt nog even de route bij de man. Nee, maar nee. Als dat de bus was, was die al op. Dit is hier een stekker, de bus en dan... Nee, hè. Nee. Ik heb honger die een oriëntatie. Nee, du gist, als de waarom was naar de bus, het was makkelijk vinden keren, dan gist hier naar het Wetterta en dan gist bij de... Het even een ziek geweest, maar we binnen er. Hè? En dan een hele klauw omheen. Ja, en die eerste Riekse kaartaanstellingsinstallaties zijn ook niet zo makkelijk. Dan moeten we erin zijn. Rapnoren, denk ik. Heb je al door? Hij gaat maar om, nee. Oh, ik moest gewoon terug rennen. Oh, we hebben een aardig in. Hè? Hij het wel gang. Oh, dat is wel mooi.
hebben van tijd boven, joh. Mooi, man. Oké. Op die bal. Hey. Afke had ook nog een paar goede tips voor de fotograaf. Maar ze gewoon knippen je, dus dit vanzelf wel wat op. Want je ziet dan niet wat erop zit in de scène. Als het ergens op rechts, dan komt het wel goed. Laat maar eens in de bril houden. Hè. Er zit niks van. Oh, we gaan zo mooi even ontschappen best. We gaan lekker hap gewoon. En toen zei ik in hier een standje. We ben dit jaar 35 jaar getrouwd. En zo'n 30 jaar ben we verloofd. Want dat dien je toen nog in die tijd. En toen hebben we, ja werkelijk. En toen hebben we een foto maken in sepia. In hele mooie kleren. En dat had ik nooit gezien ergens. En we komen hier en dat kost hier direct aan. Ik zei, Shelly, hoe zeggen we dat doen? En dan zo'n 30 jaar later. Hebben we die in? Zullen we dat even Shelly? Ja. Is het net mooi? Een sprookje. Een sprookje. Sprookje, hè? Bij het Salzburger Museum, ja, dan ben je vlak in de buurt. Dus vlak in de buurt, wie hoor je hem even in de peiling? Want je maakt allemaal even zelfs. Jo, hoi. Nou ja, dan hoop ik dat ik maar goed uitlijn heb. Ja, Klaas en Anneke. En nog heb ik zijn van het Mozartbeeld even naar de... Wat wist ik wat te hebben. Dan even naar de rivier. En dan bij die bregen met die treien bogen. Hier, dat is rechtsom, dit kant. Dat is toch goed, hè? Ja, maar goed komen. Het komt nog net helemaal goed. Ik zie hem alleen bij, jongen. Ja, blinder. Oh, dit ben mijn Oostenrijkse fans. Ja, waar ben je hem ongeveer? Ja, wie is het zeker? Ja, dat dacht ik al. Want dan ren je hem eigenlijk weer de verkeerde kant op, nevens mij, hè? Hé, jee, wat heb ik erin gemaakt. Ik ben nu de boeken. Ja, maar wij wachten net op Griet en Leo. Ja, die zoen is ophalen. Ja, wij zien het maar toch aan zien. Wij wachten op Jim. Jim zoen is ophalen. Gaan we net zijn. Word je nou één gedachte maar? Maar dan daar en daar langs, Leo. Ik ga hem de roep maar naar de lijn. Ja, nee, maar hij gaat gauw de bus in. Maar Klaas zegt, ik weet me nooit oriënteren. Leo zei hem eens nog, van, als je nou al net op tijd bent. Want dit moest eerst nog ontwikkelen worden en een hele nek. Ja, dat je al in de gaten. Dat is echt wel goed, Kaan. Sjoch gewoon weer naar Frieske muziek in Oostenrijk. Want dan geven mij de groep naar de Swarovski Kristalwelten. Het zijn volgens mij allemaal bloesjes van Gerard Joling. Kijk, hier komen ze allemaal voorbij. Het is best wel leuk. Als je erbij kan, mag je een houden. Ik probeer even af en toe, maar het is nog niet gelukt. Morgen volgen we de Ljouters Arnold en Sita Glas. Maar kijk, het is wel een hele slimme vrouw. Ze vraagt altijd 100%. En dan krijgt ze van mij altijd 10%, terwijl ze maar 5% wil hebben. En Pieter Wilkens. Dat er gewoon mensen zijn die altijd lieds gehouden worden. En dat slaagt het maar niet. Want ik ben er nou altijd. Ik zocht die morgen naar hier bij Frieske muziek in Oostenrijk.